een kwekerij in aanbouw in een, op een eerste etage bij een wenning. Dan zul je een stuk ventilatie krijgen. Je is voor een kweekbaan, komen voor een aantal plantjes. Maar je nou hier één lamp omzetten, je wil zien dat je nu al bijna 30 graden. Het is de bedoeling dat je straks vier lampen komt te hangen voor de kwekerij van de eventuele plant. Dat je een enorme hitte aan in deze niet zo rond, dat is het eigenlijk vreemd om erop te vragen. Die lampen hebben natuurlijk een enorme hoeveelheid energie nodig en dat wordt deels geleverd voor deze condensatoren. Alleen er nou ja, wat amateuristisch online, ook bij kabelwerk, wat er eigenlijk helemaal niet geschikt voor is. Als het viels naar viels wordt, dat kabels nog wel warm begint erin, dat begint eigenlijk een heel groot gevaar voor brand vanuit. Trot op deze manier om te lezen. Hier heb je de meterkast. In de meterkast is mijn tritten omknoeid. Er zijn extra tritten lutsen die er eigenlijk net in jaren. Er is een zwitterse zekering inzetten. En hij is bedriegbaar in gebruik werd, want het is echt wel dat een gedeelte van de installatie gewoon smolten is. Zodra dat begint te smelten, dan krijg je een grote kans op kwartsluiting. Wat je in dit huis, in deze trap slaan kan, in het gebouw hier omheen. Maar het kan ook de groen inslaan en dan zit vervolgens de hele wijk zonder stroom. Dus op deze manier brengt het voor jezelf een groot gevaar, maar ook voor de hele wijk brengt het in gevaar. Maar hier is knuffel met de trin, dus je zegt dat de aardetrin er net om meer aan zitten. Dus deze installatie, wat er gebeurt, hij gaat altijd trok, loopt altijd stroomvregen. Daarmee echt een gevaar voor brand. In deze lietse rondte, als ik nog een keer dat nou ja, al deze lampen hierin zitten, de rondte wordt enorm warm. Hier zitten wat scrootjes, dat lijkt wat rotsje op de grond. De grote kans dat een van die materialen ooit een keer in brand fikt. En dat is een eerste woord voor de best voor de brand.